er zijn. Maak u gereed. Tegen tempo In die tijden dan droegen ze een andere klederdracht. Jullie hebben het al opgemerkt. Het is niet wat jullie vandaag de dag aankleden. Het is beter ook. Er was geen andere onderbroeken in die tijd. Er was geen minirokjes. Er was geen bodyfit. Dat betekent one size fits all. Er was een maat die ieder toepaste. En het was goed. En het was goed, amen. Het was ook beter. Kijk wat we nu van gemaakt hebben. Maar het is ook frisser hoor. Het punt is dat ze andere klederdracht hadden. En ik wil u laten zien. Zodat je het begrijpt waarover het gaat hier. Want het is een illustratie. Hier staat geschreven in vers 35. Mira paboso hip ta faha. Ipaboso lampinang ta sendi. Mira paboso hip nan ta faha. Atami faki. Kijk mijn gordel. Ipaboso lampinang ta sendi. En dat je lampen brandend zijn. Ik lees verder. Hij geeft gelijk de indicatie wat we over gaan spreken. In die vertaling. Amen. De volgende vers zegt. En wees als knechten die op een heer opwachten. Pa ora que volve die fiesta di casamento. Wanneer hij terugkomt van de bruiloftfeest. E bimbati. En dat hij klopt. Nam por habri. Zullen ze open doen. Mesorape. Gelijk voor hem. Het ultimo versículo. De laatste vers. Bendicionata e esclavo nang gelukkig de knechten. Ku eshong lohaya ta vigila. Die de Heer aan het komst wakkend aantreft. Ora quebin. Amen. De verdad mitabisa boso ku elo faha sumes pasirbi ilo invitanang pasinta na mesa isirbinang. Ik verzeker jullie, hij zal zijn gordel omdoen, hen aan tafel nodigen en hen bedienen. Tata, nós te agradecemos por boa palavra. Heer, we danken u voor uw woord. E pida porção aqui. Voor deze deel. Por vir vivo para nós. Het zal levend worden voor ons. Que não queda solamente texto Hij zal niet alleen maar een graverende tekst zijn. Pero que lo vira logos e também rema para nossa mente. Maar dat het een logos en rema voor ons vandaag zal zijn. In nome de Cristo Jesus. In de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. E luz, e lampita para luza. De lamp is om licht te laten branden. Pero agora banco misana e bisti. Laten we beginnen bij de klederdracht. Hoe kan je makkelijk bewegen met zo'n klederdracht? Want als je gaat lopen, de jurk die staat in de weg. Als je moet schoppen, hij limiteert je. Begrijpen jullie? Dus España dat leuk. De klederdag is mooi. Maar het heeft zijn beperkingen. Pero tiene su limitationen. Vooral als we klaar moeten staan. Ora quando nós estamos klaar. Om iets te doen. Para hacer algo. God heeft ons niet geroepen. Dios no llama-nos. Om hier in het huis van God te blijven zitten. Para sentar en casa de Dios. Maar hij roept ons tot actie. Pero él llama-nos para acción. Zeg actie. Zeg acción. Maar hoop ik christian. Heel veel christenen. In comfortabiliteit. Die zijn in een conformiteit gebleven. Die kom. Waarom? Me contar uma história. Ik ga je een verhaal vertellen. Dat een pueblo. Er was een volk.
Kuyama pueblo de Israel. Die was het volk van Israël. Nangasali foi deserto. Ze komen vanuit de woestijn. Na cruzela mancora. Ze gingen de Rode Zee in. Nangatoka tambourijn i alaba Dios. Ze hebben God aanbeden met tambourijn en zo. Nantapata contento paso na wordo libra. Ze waren blij want ze waren bevrijd. Paso nantapata cativo. Want ze waren slaven. Ora na wordo libra. Toen ze bevrijd werden. Na pasit in deserto. Gingen ze door de woestijn Dios heen. tu nan di come. God heeft hen te eten gegeven. Dios tu nan di bebe. Ook te drinken. Dios tu nan turno kwalanti mester. God heeft ze alles gegeven wat ze nodig hadden. Nang leader. Een leider. Moses. Asubisero even. Die ging de berg naar eventjes. Ela queda tiki muito largo. Hij bleef iets te lang. Que passa que ainda Wat gebeurde met de mensen? Na começar a adorar outro Dios. Ze begonnen andere goden te aanbidden. Door que Moisés a tarda. Omdat Mozes te laat was. Te lang duurde op de berg. Amen. Begonnen ze een andere god te aanbidden. Na começar a adorar outro Deus. Na dual. Ze zijn verdwaald. Ik contar uma outra história. Ik vertel je een ander verhaal. Tava um homem que chama Abraham. Was een man die Abraham heette. Hij casar com senhora que chama Sarah. Hij was getrouwd met Sarah. Não tava mais bio com nós tudo aqui dentro. Ze waren ouder dan ieder van ons hier binnen. Não por aí mas. Ze konden geen kinderen krijgen. Pero Dios se permitinang. Maar God heeft hun beloofd. Kunalo hayayu. Dat ze kind zou krijgen. Pero me te quiere kunang disfrutar de vida. Maar ze hebben van het leven genoten. Ze hebben feestje gevierd. En fiesta. Gekust en gebraseerd. En niks gebeurde. Nog wat gedaan en er gebeurde niks. Geen baby. Nieuw. Geen baby. Nieuw. Kina senhori. Wat hebben ze toen gedaan? Dat is een goede idee. Ze hadden een goed plan. Die cria. Er was een dienstmaagd. Dat was jong. Die was jonger. Dus is hij posal in estado. Die zou ook wel zwanger kunnen raken. Anterior abing Ishmael. En toen kwam Ishmael. E Judia cria. De kind van de slavin. E Dios sabia não te dat mijn plan. En God zei dat was niet mijn plan. Que dos historias nem me que bisabo. Met die twee verhalen wil ik u zeggen. Cada vez que Dios tarda tiki para nós. Dat elke keer als God iets langer duurt. Nós está assim outra coisa. Doen we andere dingen. Altijd als je het in de Bijbelverhalen gaat zien en ook in je eigen leven, altijd wanneer je iets vraagt en het niet direct gebeurt, ga je in de tussentijd iets anders doen. Wat niet de wil van God is. Of no? Of niet? Zie je, ons eerlijk met ons mens. Als we eerlijk tegenover onszelf zijn. Ik wil u één ding zeggen. We zijn in dezelfde tijd nu. Het is net alsof Mozes op de berg is. Zoals God de kind heeft beloofd. Aan Abraham en Sarah. En het kind die kwam nog niet. En Sarah die is aan het wachten. En Abraham is aan het wachten. De leeftijd gaat omhoog. We worden ouder. Laten we iets snel gaan doen. Laten we iets gaan plannen. De wereld is in dezezelfde tijd. Toen Jezus ging, hij zei, ik kom terug om jullie op te halen. Waar is hij? Waar blijft hij? Is hij gekomen? Hij is onderweg, maar is hij gekomen? De vraag is nu, wat gaan wij in de tussentijd doen? Gaan we net als Abraham en Sarah doen? Als de volk van Israël? Terwijl we aan het wachten zijn. Wat doen we? Want we leven in die periode. En vrijdag hadden we het daarover. Als je een geestelijke klok zou hebben, dan zouden we zeggen dat het nu 11:55 is. Zouden we zeggen dat het 11:55 is. Amen. Dus Jezus, die komt om 12 uur. Laten we dat als een voorbeeld nemen. En het is al 11:55. Waarom kunnen we dat zeggen? We hebben vrijdag Mattheüs hoofdstuk 24, de helft daarvan gelezen. En daar staat geschreven wat de signalen zullen zijn van zijn komst. Wat zal er gebeuren? En we hebben gezien dat er al een heleboel gebeurd is. De eerste wat gaat gebeuren is. Hopi Christo lobini.
Heel veel christen zal komen. En heel veel zijn er al. Daar is één ervan. Hij is er al. Daar is een ander. Nog een ander. Nog een ander. Nog een ander. Nog één. Nog eentje. Er zijn nog meer. Nog meer. Dat zijn er 10 van. Die al is geweest in onze tijden. Sommigen leven nog steeds. En ze zeggen allemaal dat zij de Christen zijn. Wat heeft de Bijbel gezegd in Mattheüs 24? Kijk dat ze niet tegen jullie liegen. In Mattheüs hoofdstuk 24, vers 3. E ora etapa assim da ribaceiro de oleife discípulo na binsecaje bisando bisanos que tempo é cos nang aquilo sosode e aquilo é señal de bobinida e de fim de tempo. Dus de discípulen kwamen bij hem en vroegen wat zijn de tekens? Wat gaat er gebeuren voordat u terugkomt? En hij zei, Jesus contesta ibisanang, mira pa nu hende. Dus zijn eerste antwoord, en ik ga niet de rest lezen, maar zijn eerste antwoord was, wak pa nu hende no ganhabo. Pas op dat niemand jullie misleidt. Dat was zijn eerste antwoord. Dus de geest van misleiding, verleiding, is de eerste waarop wij moeten opletten. Escudriñar tu cos. Onderzoek alles. De acuerdo que palabra de Dios. Naar het woord van God. En die dos. En de tweede. Loting guerra nang. Er zal oorlogen zijn. Rumor dan die guerra. Tekenen van oorlogen. Hamber. Armoede. Pestilencia. Pest. Disaster. Een disaster. Bostan saco un semana passada de temblor na Mexico. Dat vorige week een meer aardbeving was in Mexico. Meer dan 300 mensen hebben hun leven verloren. Mas kutreshing hende. Si botabi ba dembo kamer zoals je alleen maar in je kamer woont en je niet naar de nieuws kijkt, dan weet je het niet. En dan ben je altijd blij. Ik ben zo blij, Jezus redt mij, ik ben zo blij. Jezus komt eraan en je weet niet eens dat hij aankomt. Want je weet niet eens hoe laat het is. We hebben een geestelijke horloge, een geestelijke klok. En we moeten opletten. Daarom is onze boodschap deze maand en de volgende maand. Maak u gereed. Niet wees voorbereid. Waarom? Wees voorbereid klinkt een beetje passief. Preparado mes, algo deve passa. Dia. Awa que nós adrenta de tempo de para claro, man. Nu zijn we in de tijd gekomen om sta klaar. Wees voorbereid is, het komt wel. Even wachten, het gebeurt zo. Nog even. Maar de tijd is aangebroken om te zeggen, hey, maak u gereed. Sorry, ik moet dat bedoelen. Bicende bandibo, hey, doe nou stoot, hey, maak u gereed. Maak je gereed. Het is geen tijd meer om te slapen. Not a tempo para dormir. Dat tempo para cabichamas. Niet om te sluimeren. We hebben geen tijd meer om te slapen. Nós não tem tempo para dormir. Ook niet in de diensten op de zondag. Tampouco tem serviço na dia de domingo. Op Curaçao komen sommige mensen in de diensten en ze komen speciaal om te slapen. En ik zeg het altijd. De beste plaats, het beste plek om te slapen is in het huis van God. Maar die tijd is ook voorbij. Amen. Je kan niet meer slapen als je in het huis van God bent. Je moet wakker zijn. Maak u gereed. Para klaar. Bicende bandibo. Maak u gereed. Para klaar. Kijk wat er aan het gebeuren is. Dit is ook een paar weken geleden. Nang ako misa bringa contra o Dio nang atrobe. Ze beginnen te strijden tegen de Joden. Nang ke mata turu Dio. Ze willen alle Joden doodmaken. Nang ke mata turu Christian. Ze willen de christenen vermoorden. Turin na gudota kere den lokal nanta kere. Iedereen die niet in geloven. Het staat ook in Mattheüs hoofdstuk 24. Amen. We zullen verdrukt worden. Amen. We zullen de tijd van de verdrukking meemaken.
Maar het is nog niet. De einde is nog niet gekomen. Rustig, wacht maar even. Maar hij geeft al deze tekens zodat wij alert kunnen zijn. Zodat wij wakker kunnen zijn. Panos pon in ons cabez. Dat we onze hoofden zetten. Caminda emeseta. Waar het moet zijn. Preparabo mes. Maak jezelf gereed. Kwebo lampi. Pak je lamp. Y para klaar. En sta klaar. Pasir bij Dios. Om God te dienen. Pas sobre ik nota over die doen een show. Want dit is niet een show geven. Je nota bij over die kombombo op kant en niet toka. Het maakt niet uit dat je goed kan zingen of spelen. Die kombombo op predica. En hoe goed je kan prediken. Para klaar. Sta gereed. Para klaar. Om gereed te zijn. Die kosten die cambia. Heel veel dingen moeten veranderen. Dingen tempo in die tijden. Die huizen. Tabata otro. Waar anders. Pas op het lezen. Want u leest. Ku maestro tabay. Dat de leraar gaat. Fiesta, die casamento. Naar de bruiloftfeest gaat. En dan komt hij terug. En hij verwacht dat de dienstknechten klaarstaan. Begrijpen jullie? Om open te maken wanneer hij komt. Waarom moeten jullie openmaken? Ik heb de sleutel toch? Nee, in die tijd waren de deuren anders. Ze werden van binnen in dichtgemaakt. Dat moet een balkje palen zien Bram. En dan zetten ze een balk klaar. Pading. Van binnenkant. Dan zetten ze een houten balk. Als je van buiten komt, dan kan je niet naar binnen gaan. Daarom PC zegt hij dat de mensen binnen open moeten maken voor hem. Die de eigenaar van het huis is. Nog iets anders. Waarom kan hij niet gewoon zeggen, ik kom om 12 uur? Pasela bij een fiesta. Omdat hij naar een feest is gegaan. En fiesta, en die feest, die casamento, van de huwelijk, dingen tempo in die tijden. Ayer nos expliqué was uitgebreid. Gisteren hebben we uitgebreid uitgelegd. Dat dura 7 dias. Die duurde 7 dagen. Dat was een bon fiesta, Shona. Dat was een goede feest, mensen. Het is niet dit wat jullie doen. 7 dagen feesten. 7 dias largo. 7 dagen lang. No, but bij casamento walkie. Niet dat je nu naar de huwelijk gaat. Je krijgt zo'n kleine No. Nee. Dat was serieus kost dat. Het was een serieuze zaak. Comida, kost die baby. Drinken. Na abundancia. In overvloed. Pas op 7 dias. Want voor 7 dagen. Dan wordt het celebraat. Dat wordt het gevierd. De knechten die thuis zijn, die weten niet of hij de 6e dag terugkomt, de 5e dag, de 2e dag, of de 7e dag. En ook niet hoe laat hij terugkomt. Ze hadden geen telefoon, geen e-mail. We hebben alles. En toch staan we niet klaar. Of niet? Of no? Baan in ons Bijbel. Laten we in de Bijbel gaan. De Mateo capítulo 2 versículo 54. De Lucas, sorry. Hetzelfde hoofdstuk. Lucas hoofdstuk 12 vers 54. Hoofdstuk 12 vers 54. Kijk wat er staat geschreven. En hij zei ook tegen de menigte: wanneer u een wolk ziet opkomen vanuit het westen, zegt u meteen, er komt regen. Wij moeten niet naar de wolken kijken, we hebben een smartphone. En we kunnen elke dag zien wat er gaat gebeuren. En zo gebeurt het. En als er een zuidenwind waait, zegt u, er komt hitte. En het gebeurt. Huichelaars. De aanblik van de aarde en van de hemel weet u te duiden. Hoe kan het dan dat u deze tijd niet weet te duiden? Amen. Jullie kunnen naar de hemelen zien. Het is donker.
Het gaat regenen. E assim não sucede. En zo gebeurt het. Nós tabirwak bisa sola sali. De zon komt op. Tem viento ta supla. Er is een wind. Tal tal cos. Dit. E assim não sucede. En zo gebeurt het. Com anto. Hoe dan? Bono pomira het tempo aqui. Kunnen jullie deze tijd? Maar mostrava we toch? Ik heb het dat laten zien. Bostan tamira constant que ta sucede. Zien jullie die dingen die gebeuren? Assim não ta sucede. Zo gebeuren ze. Ita ora. En het is de tijd. Se a água tá bem. Ook al komt het regen. Of também tá roupa caliente. Of het wordt heel warm. Pero waque tempo. Maar kijk naar de tijden. Pues, e dono em casa tá bem cas. Dus de huiseigenaar komt thuis. Nu não sabe que hora tá bem. Niemand weet wanneer hij komt. Pero eta bisa. Maar hij zegt. Bendicionar ta esclavo ei. Gezegend is die slaaf. Vers 37. Bendicionar esclavo ei ora que é chão lohanheta vigilar ora que bem. Amen. Gezegend is die slaaf. Zalig is die slaaf. Dat als de eigenaar terugkomt, dat hij hem of haar waken. Zo vindt. Amen. Aan het waken vindt. Amen. Dan staan wij back naar ons lampje. We gaan terug naar onze lamp. Wat in lampje? Je hebt je lamp. Pero kijk de papi die heeft van haar. Wat spreekt hij over de gordel? Het tempo ei. In die tijden. Pabo sirbi. Om te dienen. Pabo bij guerra. Om te gaan strijden. Bono bij eschimis asinaki. Kan je niet met die jurk zo gaan. Bono tingo asi algo kune. Als je moet er iets mee doen. Dus bono tingo cambia algo. Je moet iets veranderen. Pabo bo funciona. Om te functioneren. Begrijpen jullie dit? Je kan het niet lang houden. Je moet iets ermee doen. En nu kan ik strekken en bukken. Nu kan ik die dingen doen die ik moet doen. Nu kan ik ten strijde gaan. Daarom zegt hij. Je heup omgord. Want als je je heup niet gegordeld hebt, dan kan je niet een dienstknecht zijn. Je kan er niet klaar voor zijn. Begrijpen jullie dit? Je heup omgord. En nu kan ik rennen. Ik kan bukken. Ik kan opstaan. Ik kan bewegen. Nu kan ik in actie komen. Amen. Dat zegt God aan ons. Cambia bo style. Verander je systeem. Dat zegt God aan ons. Heb je gezien dat de manier van de kleding is veranderd? Die model is veranderd. We moeten onze model veranderen. Onze voorbeeld van leven. Onze manier van denken. Onze manier van spreken. Onze manier om naar de kerk te komen. Verander je beeld. Verander je manier. Ik ga niet heel veel dingen vertellen. Maar ik wou dat je dit zag. Zo deden ze vroeger. Om voor de Heer te werken. Om de Heer te dienen. Je moet je manier van kleding aanpassen. Je manier veranderen. Denk erover na. Denk, wat moet ik veranderen? Wat is makkelijk? Om te denken wat mijn naaste moet veranderen. Die haren. En na de dienst zeg je. De Heer heeft tot mij gesproken. Dios avisa a mí. En heeft mij iets over jou verteld. Algo divo. Je haren. Boca benen. Dios não agrada, ben je te agrada Dios. Ik heb bijna niet een netje voor Dios. Weet je, dat doen we heel erg vaak in de kerk. Amen. Het is alsof God niet tegen die persoon zelf kan praten. En dan heeft God jou nodig. Spiritu Santo bisa. De Heilige Geest zegt. Hij overtuigt van zonde en gerechtigheid.